Hier in Alphen, in Brabant, ligt een kerkhof. Nou ja, kerkhofje. Het is heel klein en er ligt niemand begraven. Wat is hier precies aan de hand? Dit is een pestkerkhof. Het enige te bezoeken pestkerkhof van Nederland. En ze noemen het kerkhof, maar het is eigenlijk een monument. Ter nagedachtenis aan vooral twee mensen die zich op een bijzondere manier hebben ingezet ten tijde van de Zwarte Dood. Klein stukje geschiedenis. De pest is een van de grootste epidemieën uit onze geschiedenis. De bacterie heeft naar schatting zo'n 200 miljoen slachtoffers geëist. Vooral in Europa. En daarmee is het de dodelijkste ziekte ooit. En ik zeg is, want de Wereldgezondheidsorganisatie heeft in 1990 laten weten dat de pest er weer is. Wel in een andere vorm, maar toch. Voor dit verhaal moeten we terug naar de 14e eeuw. Zo'n beetje het einde van de middeleeuwen voor West-Europa. Natuurlijk zijn alle aantallen, waaronder die 200 miljoen, een hele ruwe schatting. Maar wat zeker is dat de pest flink woedde onder de Europeanen. Wat ervoor zorgde dat zo'n kwart van de totale West-Europese bevolking slachtoffer werd van deze ziekte. Vanaf de 16e eeuw werd de ziekte en alles wat ermee te maken had bijgehouden in archieven. Dat is ook handig voor het maken van deze video. Vroeger was het dorpje Alphen onderdeel van de baronie van Breda. Een groot gebied rondom de stad Breda. In 1603 was het voor Breda een rampjaar. Ruim 1/3 van de totale stadsbevolking overleed aan de pest. Dankzij deze archieven weten we dat in 1604 de pastoor van Alphen, pastoor Adriaanse, stierf aan de pest. Waarschijnlijk door het tevergeefs behandelen van mensen met de pest. Zo'n 21 jaar later sterft ook zijn opvolger, pastoor van den Heuvel. Ook hij behandelt lange tijd mensen met de pest en dit overleeft hij helaas niet. Normaal gesproken werd je begraven rondom de kerk. Maar er werd iets anders geregeld. De pastoor en ruim 400 andere slachtoffers werden op een geïmproviseerd kerkhof begraven midden op de hei. En dat deed de schout van Alphen, een soort gemeentelijk bestuurder, uit angst voor nog meer besmettingen. En zo ontstonden er overal in Nederland kerkhofjes in de buitengebieden. Speciaal voor slachtoffers van de pest. Er zouden nog wat kapellen gebouwd worden, maar dat gebeurde niet, want de pest bleef maar terugkomen. Uiteindelijk verloederden de begraafplaatsen, de natuur nam het over en na een aantal eeuwen wist niemand eigenlijk meer waar precies die kerkhofjes lagen. Tot 1936. De toenmalige pastoor Willem Bink was samen met een archeoloog en een archivaris op zoek gegaan naar het pestkerkhofje hier in Alphen. En het was gelukt. Hij had het kunnen lokaliseren op de kaart. Nou, samen met wat lokale boeren hebben ze opgravingen gedaan en werden er inderdaad menselijke resten gevonden. Het pestkerkhofje in Alphen was dus weer gevonden. Er werd een monument opgericht voor de overledenen en beide pastoors, waar ik het eerder over had in dit verhaal, kregen allebei een eigen kruis als eerbetoon. Maar ja, ook dan neemt de natuur het weer snel over. Het kerkhof wordt niet onderhouden en het verwildert dus heel snel. Tot de jaren 80. Een lokaal buurtschap besluit het beheer voor hun rekening te nemen en het kerkhof in ere te herstellen. Maar niet op de plek waar het lag. Ze schuiven het op, zo'n 50 meter verder. Dat is deze plek. Dat ligt namelijk dichter bij de openbare weg en dat is dus makkelijker bereikbaar. Dit is dus het enige te bezoeken pestkerkhof van Nederland tot nu toe. Maar ja, dan zonder de graven. De echte graven liggen zo'n 50 meter verderop. De komende weken zal er ook geen nieuwe video komen. We gaan even in een soort van zomerstop. Nieuwe plannen verzinnen en natuurlijk ook gewoon op vakantie met mijn gezin. Mocht je je nou niet willen vervelen, kijk dan vooral even alle video's terug die we tot nu toe hebben gemaakt. Dan hoef je je ook niet te vervelen. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. Dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwéér.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken en ik zie je graag
over een paar weken weer terug in een nieuwe video.